Net na de ingang tot de Sossusvlei ligt de Sesriem Canyon. Via een pad kun je afdalen naar de kloof en loop je tussen de hoge rotswanden. Het Tsauchab Rivier heeft de kloof gedurende miljoenen jaren gevormd tot wat het nu is. De naam Sesriem is afkomstig uit het Afrikaans en het Nederlands. Vroeger hadden de kolonisten 6 riemen aan elkaar geknoopt om met een emmer water uit de canyon te kunnen halen. Wekelijks upload ik een video. Abonneer je op mijn kanaal als je de eerste wil zijn die deze nieuwe video ziet.